Vaste Radio. Live. Achtergronden. Actualiteiten. Met Frans Pinas. Vaste, ik heb nu, zal ik zeggen, Bautist? Nee toch? Koen, meneer Koen, goedemiddag, goedenavond. Hey, je bent ontzettend boos. Ik ben Roy. Roy. Je bent ontzettend boos op de, over de aanhouding. Boos, nee man. Ik heb niet sinds een paar dagen al van een hele mooie drama. Weet je. Ja, nou drama, het is een mooie drama, is nog niet mooi, maar het is spannend, maar één ding wil ik tegen deze regering zeggen, en met name de heer Sandoki, ja, wie niet weet hoe duur wijsheid is, weet niet hoeveel domheid kost, echt waar. Nog een keer, ik vind het een mooie tegel, hoe zeg je die, nog een keer? Wie niet weet, wat ja. Hoe duur wijsheid is, mm-hmm. Weet niet ja, wat domheid kost. Tegeltje. Tegeltje, zeg ik. Oké. Maar wat bedoel je daarmee? Wat wil je daarmee duidelijk maken? Omdat men gewoon rancuneus bezig is, toch? Het is gewoon rancune wat men toepast. In de puurste vorm, zuiverste vorm. Rancune in welke zin? Rancune, man. Hoe dan? Hey, luister, laten we het gewoon zo zeggen. Wie gaat er nou een ex-vice-president opsluiten voor een paar camera's en laptops? Hey, nou man, laten we eerlijk zijn. Dit is gewoon gezocht, hè. Sorry. Dit is gewoon gezocht, man. Dus men zocht gewoon een reden. Jij vindt het onterecht. Men zocht gewoon een reden om Adin uit te schakelen. En bet your life, Adin komt pas vrij nadat Stef Blok is verdwenen uit het land. Dat is dat heel ding. En deze regering moet niet proberen om mensen uit te lokken. Want we gaan er niet in trappen. Laat ze maar in hun eigen sop gaan koken. De moment erom, president toch? Zit in kono. In plaats dat men aan Adin gaat vragen van Adin, van je bezit zit aan man kon. Gaan ze hem opsluiten. Je moet de pianist nooit doodmaken. Dat was het, Frans. Oké, je moet de pianist doodmaken. Ik wist nooit dat... Vermoord de pianist niet. De pianist moet je nooit vermoorden. Waarom? Anders heb je geen muziek meer. Oh, dat is wat ik bedoel. Oké. Is goed, Frans. Maar nee, ik ben niet klaar met u. Waarom zou men die man niet mogen aanhouden als hij staatseigendommen... Omdat het een piet-lullig geval is. Het is een piet-lullig geval. Er zijn meerdere cases in het land die opgelost moeten worden. Maar denk je dat de Surinaamse bevolking zit te wachten op om te horen dat Adin een paar camera's en laptops heeft vernietigd? De bevolking wil eten, wil brood op de planken hebben. En niet dit moment met dit soort piet-lullige dingen op mensen afkomen. Man. Dus jij vindt dat die vrijheid moest gaan? Sorry? Jij vindt dat hij vrijuit moest gaan na deze daad? Kijk, als ik naar deze daad, ik weet niet als iemand een daad heeft gepleegd. Waarom hebben ze het niet vooraf aangekondigd aan de Surinaamse bevolking van luister, we gaan de heer Adin in staat van beschuldiging stellen. Dan had je een brede maatschappelijke discussie gehad. Ik heb net als strafrechtadvocaat gesproken en die zegt van dit zijn communedelict. Dus dit zijn geen... handelingen die hij pleegde voor de staat Suriname of namens de staat. Dit is gewoon vernieling. En ja, ik kan het wel Adin, begrijpen. Als de heer Adin iemand zou aanrijden en doorrijden gewoon en zij doorrijden, dan zeg je oké, Allah, weet je, dat is commune. Maar dit is gewoon een politiek... Meneer, hoe verklaart u dat dan? Vernielen, dingen vernielen. Noem jij dat politiek? Nee, de beschuldiging, de aantijgingen, die zijn allemaal politiek gemotiveerd. Zelfs een koe van zondag kan het weten toch? Wat is de politieke motivatie hierin dan? Omdat hij die gasten, hij maakt het die gasten heel moeilijk in het parlement, in DNA. Ze kunnen niet tegen hem op.
Weet je, maar ik zeg iets. If you can find the man, join the man. Misschien hadden ze heel veel van Adin kunnen opsteken. Misschien hadden ze heel veel van hem geleerd. Als ze in harmonie naar die man van Adin twee beste te maken. Want Oma zit in toe. Maar ze zijn heel wakker, model voor heel wakker. Zit in Juno. Dat was iets, maar nee. Ze gaan hem opsluiten. Omdat dus jij, vond, jij vond Adin een kundige VP, vicepresident. Maar ze kan je van een VP, maar hij wordt nog president ook. Wat denk je? Oké. Okay. Nee, ik... Hey, Adin, En dat is de fout die men heeft gemaakt in deze. En ik denk niet dat Abob er blij mee is. Waarom is Abob niet blij mee? Logisch, in de verklaringen, toch? Dat is toch gesproken in die richting van... Hey, oh, je bedoelt de leider van Abob die zei dat hij niet eens... Opportuniteitsbeginsel, Frans. Opportuniteitsbeginsel. Mm-hmm. Wat hebben we eraan als men Adin gaat afsluiten voor zulke kleine onbenullige dingen? En dat Paramaribo helemaal... Wat is onbenullig voor jou? Wat wil jij dan? Moet er met verschillende maten gemeten worden? Ben je voor klasse justitie? Er zijn andere manieren om dit soort zaken af te handelen zonder dat Suriname weer voor de zoveel verkeer, ja, internationaal tot schande wordt gezet. Er zijn andere manieren toch? Maar toch eerlijk, stel dat het jouw broertje was. zou hij op een andere manier behandeld moeten worden of dan nee. Adin? Hey, dat is een oneerlijke vraag wat je moet stellen. Waarom? Vraag is niet eerlijk. Adin is een publieke persoon. Ja? Ja toch, mijn broertje niet. Dus die mag gewoon opgepakt worden en gelijk opgesloten worden? Mijn broertje kan Paramaribo niet in brand laten vliegen als hij wordt aangehouden. Als Adin. Hij het werkelijk heeft. Nota bene, Adin heeft dat niet gedaan. Oftewel, niet moedwillig gedaan. Ja? Maar dat kan hij toch netjes aan de PG uitleggen? Maar dat heeft hij toch gedaan, neem ik aan. Hij gaat zich toch verdedigen. Maar nogmaals... Nee, maar als je ik denk als je verdedigt in de PG... En vindt geen bewijzen... Dan stuurt hij je weg. Dan houdt hij je niet eens aan. Ja, maar ik vind dat de PG ook een... ik vind, hè... Want dadelijk in Amerika... Ik neem aan dat er nog steeds een vrije meningsuiting is. Jij bent veilig, je zit in Nederland. Dus. Nee, wie zei dat? Ik weet niet waar u zit, u belt. Ik neem aan, oké, okay, u zit in Suriname. Wat wil u van de PG zeggen? Dat hij het begin van opportuniteit in acht moet nemen in deze. Daartoe is hij bevoegd. Ja. We hebben niks aan spanningen in het land, man. Ja, ja. Mensen worden tegen elkaar opgezet. Maar andere vraagstukken zijn ook opgelost worden. Vind je niet dat er politiek hiermee bedreven wordt dan? Of men gebruikt dit als een soort afleidingsmanoeuvre om de onkundigheid, ja, en de paar stagiaires die daar rondlopen, om dat te verdoezelen. Waar lopen stagiaires rond? Het land wordt geregeerd door stagiaires. En kijk, als het stagiaires was met HBO-niveau, dan was het iets anders. Weet je, maar... Josie, eerste klas aan die... Nee, man, we verdienen beter, vind ik. Dus je zegt, het land wordt geregeerd door stagiaires? Dat is nog op zijn zachts uitgedrukt. Ja. Ja, ja. En vorige regering waren het professionals, zeg jij dan? Waren ook stagiaires? Nou, men kan altijd blijven leren, maar de projecten waarmee... Kijk, de projecten waarmee men bezig was, weet je, ik was het niet zo slecht. Mm-hmm. Maar wat biedt deze, wat voor vooruitzicht biedt deze regering ons? Niks, man. Is je conclusie dat het is niet spannend. Ja. Dat leiderschap tonen, dat willen we hebben. Weet je, keiharde standpunten innemen, dat hebben we nodig. Maar het half gebakken ding, weet je, dat is een manier wakker model, is niet goman.
Dus jij blijft erbij van vernieling, dat is doodzonde. Dat concluderen wij toch samen? Jij hamert op vernieling. Wat is vernieling? Vernieling is dingen onklaar maken. Dat is als wat, jij iets van A naar B brengt en dat ding dat is verduistering. Raakt defect. Is dat moedwillig vernieling? Dat hoeft niet zo te zijn. Het is gewoon kapot. We praten over Suriname en dan gaan we het hebben over vernieling en dat soort dingen, man. Nee, meneer, ik praat aan de hand van het politierapport. Laat me komen uitleggen wat ze gaan doen ten aanzien van onze macro-economische situatie, met cijfers komen, laten doorrekenen door het planbureau, door deskundigen. Daar hebben we iets aan van, vouwen kabaka, 2-3 jaar. Weet je, daar hebben we vooruitzichten, maar niet met zulke... Amane waka, Frans. Amane waka. Jij bent een tsunami, jij zal het beter weten. Maar ik zie het toch tijdens boten zoals de koers 1 op 7. Nu is het bijna 22, man. En je denkt dat het door deze regering komt? Want de koers kan niet omlaag, want al die gasten die hebben geïnvesteerd toen, if a koers drop doen, de maulas wreed. Dus... Nou ja. En hoe is de situatie daar in Suriname? Nou, relax. Ik zeg van, hoe de jugu, we gaan niet... Hoe de voe. Suriname heeft 27 radiostation daar in Paramaribo en omstreken. Waarom luister je dan niet naar Staanvast? Als ik tijd heb en gezien de data ook van hier in het land, het is hartstikke duur hier, man. Om naar Staanvast te luisteren. Ja man. Helemaal verhoeden van je, gewoon overnight. Tijdens lockdown. lockdown price op. Ja, maar jij zou wel in de slappe was zitten, want je luistert naar Staanvast in Suriname en je belt ook naar Nederland om jouw misnoegen te uiten. Ja, maar hierna heb ik ook geen beltegoed meer. Dus vandaar. Ja. Waar van Suriname zit u? Ik zit in Komewijnen. En het geluid komt goed daar in Komewijnen? Ja, over? Het is load and clear, bro. Maar hoe reageren mensen in Suriname in deze zaak dan? Ik sprak net iemand die ook in Suriname is, die zegt het is wel ingeslagen als een bom in de gemeenschap om VP of een ex-VP. Ja, die persoon die heeft dingen goed verwoord, want een bom. Die persoon heeft het hartstikke goed verwoord, want een bom kan nooit positief zijn. Hè. Dus het is heel negatief aangekomen. De mensen worden hier gek. Ze weten ze geen raad meer. Weet je, de mensen hadden vol verwachtingen van, er gaat een nieuwe wind waaien. Frans, je weet nog toe, verkiezingen, als er een verkiezing was en het was ongeacht de winnaar, merkte je op van, een zekere vibes, een zekere enthousiasme. Maar dit is allemaal kommer en kwel, man. Zo ellende, man. Echt waar. Alleen maar ellende. Ellende op ellende. Maar kan het zijn dat deze gasten bezig zijn met een opruiming en een inaanslag? Nee, ik denk dat deze gasten meer bezig zijn met money laundering en dat ze dat willen beschermen. Money laundering, dat is witwassen? Ja, vrij vertaald, witwassen. Ja? Waarom denk je dat dan? Je wil me komen zeggen dat je in de ene... tegen miljoenen over voor de bevolking en je gaat dingen niet betalen en je betaalt salarissen zonder leningen en je kan dat niet verklaar dat dan, van daaruit hebben we het gehaald, want dat ding van Oppenheimer, daar kan je niet meer komen aandansen, want je zegt van het geld van Oppenheimer wat je niet hebt betaald, die rente, die heb je dus gewoon gebruikt om een soort bonus van omgerekend 12 euro's aan de armen te geven. Maar van waar kom je dan met dat geld wat je dus niet geleend hebt om de salarissen uit te betalen? Ik sprak de minister van Financiën en die gaf mij echt op een rijtje hoe het aan het geld is gekomen. Ja, hij zou wel zijn berekening gemaakt hebben, maar volgens de verzekeringsmodellen dan, want die man komt uit de verzekeringswereld. Dus hij kan zijn berekeningen maken, maar laat hij ons dan tonen. Laten we dan even
naast elkaar leggen om te kijken van hé, is dit nou plausibel of niet? Weet je, is het nou aannemelijk of zit hij maar gewoon een paar getallen te produceren? Hey, maar wat betekent dit voor de partij NDP, die aanhouden van Adin? Adin, wat het betekent? Voor de NDP, want ik zag nou, jullie gelijk al in grote getalen naar Ossé gaan. In mijn denken is het namelijk zo dat de NDP er gewoon grotere rit gaat komen. More of Biggie. Dus ja. Je gelooft dat de NDP sterker terugkomt? Het is gewoon dat de NDP sterk genoeg is. Ja, sorry hoor, maar andere smaken heb ik niet. Weet je? Mm-hmm. De NDP wordt gewoon sterker en sterker. Waar zie je dat dan? Ik zie alleen maar mensen die opgepakt worden en mensen die op de vlucht zijn. Maar dat is ook een item. Uh-huh. Een land met 200.000 inwoners. Dan vind ik dat er op zijn minst nog 2 procureurs-generaal erbij moeten komen. Weet je? Om dit soort zaken te vermijden gewoon. Want in het land der blinden is één oog koning. En ik denk dat we anno 2021 eraan toe zijn om meerdere procureurs-generaal te hebben. Dit werkt niet. Het is nog genoeg. Eén man kan niet bepalen. Wat vind jij van de PG nou? Wat doet die PG fout? Hij heeft te veel werk. Nee, niet dat hij iets... Maar hij heeft te veel werk. Laat me het zo stellen. Voor één man het is te veel. Er moeten meerdere procureurs-generaal komen. Ja. Maar dan hebben we... Oké. Okay. Even. Ben je het nou eens met mij, ja of nee? Ik denk het wel, ja. Ik ben niet vaak... Meestal neem ik als neutraal standpunt. Maar als je zegt dat iemand te veel werk heeft, dan kan ik me wel voorstellen dat hij... Op zichzelf uitgedrukt waarom hij zijn werk niet goed kan uitvoeren, hoor. Maar goed. Je bedoelt dat hij zijn werk niet goed uitvoert? Dat heb ik niet gezegd. Ik zeg dat hij te veel werk heeft, waardoor hij misschien zijn werk niet goed kan uitvoeren. Hé, je moet... Vind jij dat hij zijn werk goed uitvoert? Ik zeg van nogmaals, hij heeft te veel werk. Dus weet je, te veel zaken waardoor hij zijn werk waarschijnlijk niet goed... Hij komt er niet aan toe om zijn werk goed uit te voeren. Komt er ook nog bij de verstrengelingen, maar goed, dat is van latere zaak. Mm-hmm. Maar je bent ontzettend blij met de PG, dat kunnen wij concluderen. Ondanks hij alleen is dat hij toch zo goed werk verricht. Misschien ben ik blij met de blunders die hij altijd begaat. Zodat het volk, weet je, de DNA kan inzien van we moeten nog tenminste 2 PG's erbij hebben. Mm. Noem een blunder voor mij, wat jou stoort. Sorry? Je zegt, je bent misschien blij met de blunders die jij begaat en dat zal ook als eye-opener kunnen dienen. Zou je mij één blunder kunnen noemen? Kijk, bij deze ga ik dus ten aanzien van de PG, ik heb al genoeg mijn mening gegeven voor de PG. Ik ga die verder uitweiden. Suriname is veel te klein voor, weet je, om de PG te komen bespreken of zo, maar uit respect voor de wetgevende macht. Al is het dan niet de PG in hoogstpersoonlijkheid, in eigen persoon, maar gewoon uit respect voor de wetgevende macht. Het lijkt alsof de NDP sinds jaar en dag niks moet hebben van de rechterlijke macht. Zie ik het goed? Als ze dat vinden, is het een goed recht. Iedereen mag iedereen mag vinden wat hij wil, toch? We leven in een vrije... Dat kan niet. Dat kan nooit goed zijn, toch, als wij afgesproken hebben dat we in een rechtsstaat wonen en leven. Maar waarom zeg jij dan dat het lijkt alsof de NDP... De NDP bestaat uit individuen, hè? Ja. En elk individu kan zijn eigen mening hebben. Nee, niet de individu in dit geval. Het is de partij die vaak in partijcentrum en op andere podia de rechterlijke macht bespreekt. En meestal niet vlijend. Nee. Het is geen kwestie van bespreken. De NDP als zodanig
is zo slim genoeg om de, en die, om de rechterlijke macht niet te bespreken. Maar waarschijnlijk de rechterlijke macht aanwijzingen te geven want, en toe te spreken. Niet bespreken, maar gewoon toespreken. Mm-hmm. Dat is heel iets anders. Oké, okay, dus je vindt dat zij die rechterlijke macht niet bespreken, maar toespreken? Sorry? Je vindt wat de partij doet, dat, je vindt dat het goed is? Wat de partij doet? Ja, naar de rechterlijke macht dus. Wat doet de partij naar de rechterlijke macht toe wat niet goed is? Ik bedoel van, iedereen mag de rechterlijke macht bespreken, vind ik. Mm-hmm. Als je er zin in heeft. Ja, ja toch? Het moet kunnen toch? Ja, ja. Hey, de bemensing van de... Maar dat maakt niet zo uit. Het zijn geen aliens, hè. Het zijn nee, gewoon het mensen zijn zoals... En luister, geen enkele mens is objectief, hè. Jij bent journalist. Uh-huh. En jij bent ook niet objectief als het erop aankomt. Geen enkel mens, geen enkel individu. Ik probeer objectief te zijn en zaken objectief te kennen. Precies, je probeert het. Uh-huh. Weet je, maar dat is nog geen garantie dat het altijd zo is. Oké. Ik probeer het tenminste. Precies. En het valt mij ook op dat de NDP de rechterlijke macht sinds jaren 80 niet lust. Goed, dat is jouw mening. Nee, dat, is, nee, dat is, mag je hebben, maar... Nee, dat is geen mening. Ik vind niet dat de NDP, weet je, met de harde erbij gesleept moet worden van u, de NDP. Ik ga de NDP geen etiket opplakken als ze zijn anti-PG. Mm-hmm. Nee. Dus NDP is de partij... De NDP bestaat uit individuen. Uh-huh. Elk individu mag zijn mening uiten. Vrij. Oké. Ik vond het ontzettend fijn en, dat je in Suriname bent en naar staan vast te luisteren. Heel veel plezier daar in Suriname. Ja, maar en af en toe zal ik u ook nog wat positieve nieuws doorgeven. Want is er iets positiefs? Het land is... het land... het is gewoon leuk, het is gewoon lekker. Oké. Okay. Dat staat buiten politiek en buiten kijf. Het is gewoon een verdomd mooi land en lekker land ook. Geniet ervan. Jij ook, Frans. En fijne avond daar, hè. Heb hart voor Suriname. Dank je. Tuurlijk. Oké. Je luistert naar Standvaste Radio. Heb je ons gemist? Check ons op standvasteradio.nl.